Mats Dirk van West-Vlaamse afkomst is opgegroeid in Uggel. Ze hebben samen in de kleuterklas gezeten en zo om de 5 jaar komen ze elkaar een keer tegen. Hier is Ivan de Vanner. Je hebt een
een ascenseur. Monté, descendre, monté. Et après ça, c'était le temps, ça ne m'en plus. Dat is een filosofisch. Ik had er ook één. Damien, u bent jij een lift. Damien, voulez-vous un ascenseur? Goed, ik ga. Ieder filosofisch pak bij jongeren. Hoe zeg je sparen in het sparen? Epanier. Mon adversaire politique. Non, dat klopt. Yes. Zat? J'ai toujours été parié. Un jour le prince Orange sera seigneur et parié. Voor de muziek in het Nederlands, Christian Jean. Christian Jean. Christian van Jan. Jan. Of Christian Jan. Christian Jan. Hoe zeg je in het Frans? Christian Jean. In het Frans, dat is Frans. Hoe zeg je dat in het Nederlands? Als ik dat al leid, dan is het. Maar ik weet zeker met Jan. Hoe dat betekent? Je prends le grand Jean de Havre. Je prends? Je prends le grand Jean de Havre. Dat is iets zoes, denk ik. Hang ik er met Jan uit? Ik zeg dat hier in bescheiden tegenwoordig. Ik heb een kleine ratje geven. Je vindt alleen maar op die aan mij. Geschiedenis. Hoe zeg je geschiedenis in het Frans? Histoire. Ja, dat is waar. Histoire. Ja, dat is waar. Ja. Oké. Okay. Laten we dat even. Bert, je bent ooit. Was je de populairste politicus van. Ik had gezegd dat Frans zich dat eigenlijk in een dictant taal. Ik wil zeggen, dat is zo hypocriet. Als een Bert zegt dat ik moet iets voor deze taal, dan gaan we ook maar Frans brood, dat moet ik verstaan. Maar dat dan gewoon, dat komt bij die bakker, zegt hij, ah, cher Bert, wat bedoelt hij? Dure Bert, lieve Bert. Lieve Bert. Ja, ik vind dat gewoon hypocriet, een ordinaire taal. Een computer is een ordinateur. Moeder van Merde. Je zoet jij gors, dat is niks meer je keel te zien, hè? Wat is dat? Jezus. De conclusie van dit verhaal is, toen je jonger was, Bert, toen wist je wel nog wat een soort jij gors. Ja, ik luister je wat. Ja? Maar het was een ordinaire taal. Ik vind het nog altijd een ordinaire taal. Met de rest, wat ik gezegd had, die zijn matras. Ja. Allee. Oké. Ooit was je de meest populaire politicus van Vlaanderen. Nee, ja. Intussen... nog een beetje daarvoor, ja. Intussen ontroond door Bart de Wever. Oh ja. En... jij en Bart, hoe gaat het? Ja. Zijn je toen hij nog niet populair was, ging dat ook. Ja. Vandaag. Ja, we zijn dikke vrienden. Het is te zeggen, wij kunnen niet meer samen door één deur. Ik had het bal uit en ik zeg altijd een goeiedag. Ja. Maar eigenlijk is het. En stel dat het één partij was gebleven, want jullie hebben ooit samen in één partij gemigreerd. Zou het dan eventjes worden? Ja, toen ik bij Lame was, is hij er bij. Want dat is ook historie. Dat dan een historicus is? Ja. Oké, als het moeilijk is, moet zeggen. Dat was toch wel moeilijk, vond ik. Maar je hebt wel een broer bij zijn partij. Ja.
maakt het ook wel moeilijker, ja. Ja, alleen met James en geen broer. Allee? Zwaar, ja, dat is op zijn naam ook, hè. Ja. Maar dat is een goede nicht eigenlijk, of is het een ja. Ik denk dat dat een nicht is, ja. Maar ons hebben ze zeven, hè. Er loopt er al eens twee verkeerd. Maar onze man vraagt altijd de welke. Onze man weet dat nog altijd genoeg. Nou, kijk maar wat we echt doen. Oh, een beetje? Ja, een beetje. Moet je dat weer afvallen, hè? Nee, nee, het is zwaar. Ik heb een liedje waar dat de markt, wat het is, de markt de lever. Ja, wat we doen in de Giro's, hebben wij ooit gitaar gespeeld? Absoluut, ja. Ah, jij hebt een heel veel zwaar gespeeld, dat kan ik niet zien. Nee, ik zal het niet proberen. Het is toch jij? Ja, als ik het doe, dan ben jij toch? Zijn wij. Ik zou het doen, zo'n zorgen zijn voor de socialisten, hè. Zijn wij. Zijn wij! Of gewoon ik. Ja. Wij hadden het kunnen doen. Ja. We hebben het gedaan. Ja. Wij hebben het altijd gedaan. We zijn het ooit geweest. Ja. Of wij hebben het gehad. Ja. Ja. Ja, ook daar zijn we verkeerd geworden. Mensen. Ik ben weg voordat ik hier helemaal ga. Ik zou zeggen, Bert, dank u voor dit gesprek. Ja. Bert, dank u voor dit gesprek. Ik heb een cadeautje voor Bert mogen kiezen. Dat was de optie, deze socialist. Oh. Dat is mooi. Spontaan? Ik heb maar één geel, dus hij pakt toch weer. Dames en heren, Bert Lansjo, Ivo de Velle.